أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. De veldslagen uit het leven van Hazrat Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu werd de slag van Yamama genoemd. Verdere details in dit verband zijn als volgt. Hazrat Abu Sa'id Khudri vertelt dat hij Abbad bin Bishr hoorde zeggen: O Abu Sa'id, toen wij de militaire expeditie van Buzagha beëindigden, zag ik die nacht in een droom alsof de hemelen zich hadden geopend en zij vervolgens over mij werden gesloten. Dit impliceert martelaarschap. Abu Sa'id zei: Insha'Allah, wat er ook gebeurt, het zal het beste zijn. Hij zegt: ik observeerde hem op de dag van Yamama. Hij riep de Ansar op om naar hem toe te komen. Daarna keerden 400 mannen naar hem terug. Onder deze mannen waren Bara bin Malik, Abu Dujana en Abbad bin Bishr in de voorste gelederen. En zij bleven oprukken totdat zij de poorten van de tuin bereikten. Ik keek naar Abbad bin Bishr nadat hij was gemarteld. Er waren vele zwaardwonden op zijn gezicht en ik herkende hem aan een bepaald teken op zijn lichaam. Er zijn ook verslagen met betrekking tot Hazrat Amara. Amara was een van de uiterst moedige vrouwelijke metgezellen in de geschiedenis van de islam. Haar naam was Nusaba bint Kaab. Zij nam ook deel aan de slag van Uhud en vocht met de grootste onverschrokkenheid. Zolang de moslims aan de winnende hand waren, bleef zij de watervellen vullen en gaf ze aan de mensen om eruit te drinken. Toen zij echter een nederlaag leden, verscheen zij voor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en was volledig in harnas gekleed. Wanneer de ongelovigen oprukten naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, hield zij hen tegen met haar zwaard en pijlen. Later zei de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zelf: tijdens de slag van Uhud zag ik haar vechten aan elke flank. Toen Ibn Qamiya de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam had bereikt, kwam Amara naar voren en hield hem tegen. Hij sloeg haar, wat Hazrat Amara achterliet met een diepe wond op haar schouder. Zij zwaaide ook met haar zwaard. Het bleek echter geen effect te hebben omdat hij 2 lagen harnas droeg. Niettemin, dit is de status van Amara in de geschiedenis. Ze vertelt dat haar zoon Abdullah Musalma Kazab doodde. Op die dag nam Hazrat Amara ook deel aan de slag van Yamama en haar arm werd tijdens de slag afgehakt. De reden voor Hazrat Amara om deel te nemen aan deze strijd is als volgt verklaard. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam overleed, was haar zoon Habib bin Zaid in Oman samen met Hazrat Amr bin al-As. Toen dit nieuws Amr bereikte,
keerden zij terug uit Oman en kruisten onderweg hun pad met Moselma. Hazrat Amr bin As was al vooruit gegaan en Habib bin Zaid en Abdullah bin Wahab volgden achter hen. Moselma nam hen beiden gevangen en zei: getuigen jullie dat ik de boodschapper van Allah ben? Abdullah bin Wahab antwoordde: dat doe ik. Hierop gaf Moselma opdracht om hem te ketenen met ijzeren kettingen, omdat hij hem niet geloofde en dacht dat hij dit misschien had gezegd om zijn leven te redden. Niettemin zei Moselma toen tegen Habib bin Zaid: getuig jij dat ik de boodschapper van Allah ben? Hij antwoordde: ik kan u niet horen. Hierop zei hij nogmaals: getuigt jij dat Mohammed de boodschapper van Allah is? Hij antwoordde: dat doe ik. Moselma vaardigde een bevel uit, waardoor hij in stukken werd gesneden. En telkens wanneer men hem vroeg: getuig jij dat ik de boodschapper van Allah ben? Antwoordde hij: ik kan dit niet horen. En telkens wanneer hem werd gevraagd: getuig jij dat Mohammed sallallahu alaihi wasallam de boodschapper van Allah is? Antwoordde hij: ja. Dit ging zo door totdat hij zijn ledematen één voor één afsneden. Zijn armen werden bij zijn schouders afgehakt. Zijn benen werden boven zijn knieën afgehakt en toen werd hij in brand gestoken. Gedurende deze hele beproeving week hij niet van zijn positie af. Nog deed Moselma dit, totdat hij werd gemarteld in het vuur. Volgens een ander verhaal, toen Hazrat Habib de brief naar Moselma bracht, doodde hij hem toen daar door zijn ledematen één voor één af te hakken en liet hem in het vuur gooien. Toen het nieuws Hazrat Amara bereikte van de marteldood van haar zoon, zwoer zij dat zij Moselma zelf zou ontmoeten en hem ofwel zelf zou doden, ofwel zelf gemarteld zou worden op de weg van Allah. Toen Hazrat Khalid bin Walid het leger gereed maakte om naar Yamama te gaan, ging Hazrat Amara naar Hazrat Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu met het verzoek om toestemming om deel te nemen aan de strijd. Hazrat Abu Bakr zei: niets kan een vrouw als u tegenhouden om deel te nemen aan de strijd. Ga voort in de naam van Allah. Een andere van haar zonen, Abdullah, nam ook deel aan deze strijd. Zij verhaalt: toen wij Yamama bereikten, vond er een hevige strijd plaats. De Ansar riepen om hulp en de andere moslims kwamen om hulp. Toen wij de poort van de tuin bereikten, was er een stormloop bij de poort van de tuin, terwijl onze vijand zich aan één kant van de tuin verzamelde, waar Moselma zich bevond. Wij drongen binnen en bevochten hen een tijd lang. Bij Allah, ik heb nog nooit iemand zichzelf zo zien verdedigen als zij deden. Toen zocht en vond ik Moselma, de vijand van God. Ik zwoer aan Allah dat als ik hem zou zien, ik hem niet zou laten gaan. Of ik zou hem doden, of ik zou zelf gedood worden. De mensen vochten met elkander en hun zwaarden sloegen tegen elkaar, alsof zij allen doof waren geworden en zij alleen het geluid van de zwaarden konden horen. En toen zag ik de vijand van Allah en ik zette een aanval op hem in. Een persoon kwam voor mij en sloeg mijn hand en hakte hem af. Bij Allah, ik aarzelde in het geheel niet en ging door totdat ik die ellendige man kon bereiken. En ik zag hem op de grond liggen. Ik zag daar ook mijn zoon Abdullah, die hem had gedood. In een andere vertelling van Hazrat Amara wordt ook vermeld: mijn zoon Abdullah was zijn zwaard aan het schoonmaken met zijn doek toen ik hem vroeg of hij Moselma had gedood. Hij antwoordde: ja, moeder. Ik verrichtte een prostratie van dankbaarheid aan Allah. Hazrat Amara zegt: Allah had de wortel van de vijand doorgesneden. Toen de strijd was afgelopen en ik naar huis was teruggekeerd, bracht Hazrat Khalid bin Walid een Arabische arts bij mij. Hij behandelde mij met wat kokende olie. Bij Allah, deze behandeling was pijnlijker voor mij dan het afhakken van mijn hand. Hazrat Khalid zorgde goed voor mij en behandelde ons zeer goed.
Hij had altijd onze rechten in gedachten en neigde naar de instructie van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam met betrekking tot ons. Abbad zegt: Ik zei, o mijn grootmoeder, waren er veel gewonden tijdens de slag van Yamama? Zij antwoordde: Ja, mijn kind. De vijand van Allah werd gedood, maar de moslims werden alleen gewond. Ik was er getuige van dat mijn beide broeders zo gewond waren, dat het leek alsof er geen teken van leven meer in hen was. De mensen bleven 15 dagen in Yamama. De strijd was afgelopen. Maar slechts weinigen onder de Ansar en Muhajirin waren in staat om het gebed te verrichten met Hazrat Khalid bin Walid. Hazrat Mara zegt: Ik weet dat op die dag Banu Tay veel op de proef was gesteld. Op die dag hoorde ik Adi bin Hatim luidkeels roepen: wees geduldig, mogen mijn ouders voor jullie geofferd worden. In een andere vertelling wordt vermeld dat Hazrat Mara gewond raakte op de dag dat Yamama plaatsvond. Behalve dat een van haar handen was afgehakt, had zij 11 wonden, toegebracht door zwaarden en speren. Hazrat Abu Bakr kwam regelmatig om naar haar welzijn te vragen. Ka'b bin Ujra vocht die dag hevig. Die dag werden de mensen geconfronteerd met een groot verlies en vluchtten voor de nederlaag in die mate dat zij het contingent aan de achterzijde van het leger achter zich lieten. Ka'b kondigde aan: O Ansar, kom, Allah en de profeet te hulp. Terwijl hij dit aankondigde, kwam hij naar Muhakkim bin Tufail. Muhakkim sloeg hem en hakte zijn linkerhand af. Bij Allah, Ka'b was hierdoor in het geheel niet onthust en bleef met zijn rechterhand vechten, terwijl zijn linkerhand doodbloedde, tot op het punt dat hij de tuin bereikte en deze betrad. Terwijl hij naar Aus riep, zei Hajib bin Zaid: O Ashal. Hierop zei Sabit: Zeg in plaats daarvan, O Ansar, want zij zijn mijn leger zoals zij het uwe zijn. Dus hij zei: O Ansar. Hierop zette Banu Hanifa een aanval tegen hen in. De mensen verspreidden zich en Hajib bin Zaid doodde 2 tegenstanders en werd toen zelf gemarteld. Zijn post werd toen ingenomen door Umair bin Aus. Hij werd ook aangevallen door de vijand en werd gemarteld. Dan, met betrekking tot Abu Aqil, wordt verhaald dat Abu Aqil was een bondgenoot van de Ansar. En op de dag van Yamama was hij de eerste die naar voren kwam voor de strijd. Hij werd getroffen door een pijl die zijn schouders doorboorde en zijn hart bereikte. Hij greep de pijl en trok hem eruit, maar hij was verzwakt door de wond. Hij hoorde Maan bin Adi zeggen: O Ansar, hergroepeer om de vijand aan te vallen. Amr meldt: Abu Aqil stond op om naar zijn mensen toe te gaan. Daarop vroeg ik: Abu Aqil, wat ben u nu van plan te doen? U hebt niet langer de kracht voor de strijd en bent erg zwak geworden. Hij antwoordde: De roeper heeft ons opgeroepen en mijn naam geroepen. Ik zei: Zij hebben alleen de Ansar opgeroepen, waartoe niet degenen behoren die gewond zijn. Abu Aqil antwoordde: Ik behoor tot de Ansar. En ik zal zeker gehoor geven aan deze oproep, ook al tonen anderen zwakte. Ibn Umar bericht: Abu Aqil stond met grote kracht op, nam een zwaard in zijn rechterhand en riep: O Ansar, hergroeperen en aanvallen zoals jullie deden op de dag van Hunain. Iedereen verzamelde zich en vormde een barrière voor de moslims tegenover de vijand, zodanig dat zij in staat waren de vijand terug te dringen in de tuin. De 2 machten kwamen samen. Met andere woorden, nadat zij de tuin waren binnengegaan, ontstond er een hevige strijd en zwaarden begonnen te botsen. Ik zag Abu Aqil, wiens gewonde arm van zijn schouder werd gescheiden en op de grond viel. Hij werd 14 keer verwond, waardoor hij de marteldood stierf. Ibn Umar vertelt: Toen ik in de buurt van Abu Aqil kwam, lag hij op de grond zijn laatste adem uit te blazen. Ik riep hem en zei: O Abu Aqil. Met stamelende spraak antwoordde hij: Ik ben hier. Toen vroeg hij: Wie is er verslagen?
Ik antwoordde met luide stem: verheug u, want Musalma, de vijand van Allah, is omgekomen. Terwijl hij zijn vinger naar de hemel ophief, zei Abu Aqil: alle lof is voor Allah. En toen is hij heen gegaan. Ibn Umar vertelt: ik vertelde dit hele voorval aan mijn vader, Hazrat Umar, en hij zei: moge Allah hem genadig zijn. Hij streefde altijd naar martelaarschap. En voor zover ik weet, behoorde hij tot een select aantal van de metgezellen van de heilige profeet, sallallahu alaihi wasallam, die de islam zeer vroeg accepteerden. Op een dag zei Maja bin Marara, de stamhoofd van de Banu Hanifa, en over wie ik eerder heb gesproken: Maan bin Adi kwam vroeger naar mij toe, tijdens het leven van de heilige profeet, sallallahu alaihi wasallam, vanwege onze oude vriendschap. Maja vervolgt: toen ik naar Hazrat Abu Bakr kwam te midden van een karavaan, na de afsluiting van de slag bij Yamama, was Hazrat Abu Bakr met zijn metgezellen de graven van de martelaren aan het bezoeken. Ik vergezelde hem ook. Gedurende welke tijd Hazrat Abu Bakr en zijn metgezellen de graven van 70 metgezellen bezochten. Ik legde nederig uit: o khalifa van de profeet, sallallahu alaihi wasallam, tijdens de slag van Yamama was er niemand onder de metgezellen die standvastiger stond tegenover het spervuur van zwaarden dan hij. Nog zag ik iemand die feller aanviel dan hij. Ik zag deze persoon, moge Allah hem genadig zijn, en hij was mijn vriend. Hazrat Abu Bakr herkende wie het was. Hij vroeg: was het Maan bin Adi? Ik antwoordde bevestigend. Hazrat Abu Bakr had kennis over de vriendschap die ik met hem deelde. Hazrat Abu Bakr zei toen: moge Allah hem genadig zijn, u hebt melding gemaakt van een rechtschapen persoon. Ik antwoordde: o khalifa van de profeet, sallallahu alaihi wasallam, het is alsof ik hem nog steeds met mijn eigen ogen kan zien, terwijl ik vastgebonden was in de tent van Khalid bin Walid. De moslims waren hun houvast aan het verliezen, in die mate dat ik dacht dat zij niet in staat zouden zijn om weer voet aan de grond te krijgen. En dit is iets wat ik niet kon verdragen. Hazrat Abu Bakr zei: bij God, was het werkelijk ondraaglijk voor jou? Hij werd dit gevraagd omdat hij een afvallige was geworden en dus gevangen werd gezet. Niettemin vervolgt hij: ik antwoordde: ik zweer bij Allah dat ik dat niet kon accepteren. Hazrat Abu Bakr antwoordde: daar prijs ik Allah voor. Maja vervolgt: ik zag Maan bin Adi, die een rode doek op zijn hoofd had gebonden en terugkeerde om aan te vallen. Zijn zwaard was op zijn schouder geplaatst, druipend van het bloed. Hij riep: o Ansar, val aan met al jullie kracht. Maja vervolgt: de Ansar hergroepeerden zich en vielen aan, en de aanval was zo hevig dat de vijand hun houvast verloor. Ik maakte rondes met Khalid bin Walid. Ik was in staat om de overledenen van de Banu Hanifa te identificeren en zag ook de Ansar die gemarteld waren en gevallen waren. Toen hij dit hoorde, begon Hazrat Abu Bakr te huilen, totdat zijn baard doordrenkt werd met tranen. Hazrat Abu Sa'id Khudri vertelt: toen het tijd was voor het zohrgebed, ging ik de tuin binnen, waar een hevige strijd aan de gang was. Hazrat Khalid bin Walid riep de oproeper voor het gebed op, die de oproep tot het gebed gaf op de tuinmuur. De mensen waren bezig met een gevecht dat pas na het Asrgebed eindigde. Hazrat Khalid bin Walid leidde ons vervolgens in het Zohr en het Asrgebed. Hij stuurde toen de waterdragers naar degenen die gedood waren. Ik vergezelde hen ook in het maken van rondes. Ik kwam langs Abu Aqil, die 15 wonden had. Hij vroeg mij om water en ik gaf hem wat water te drinken, maar het water stroomde uit zijn wonden en hij overleed vervolgens. Ik passeerde Bishr bin Abdullah, die zat en mij om water vroeg. Ik gaf hem water en ook hij overleed vervolgens. Mahmoud bin Labid verhaalt: toen Hazrat Khalid de mensen van Yamama doodde, werden ook vele moslims gemarteld, onder wie vele metgezellen van de profeet sallallahu alaihi wasallam. De meerderheid van de moslims die het overleefden,
waren gewond. Toen Hazrat Khalid bin Walid het nieuws kreeg over de dood van Moselma, nam hij Mujaha met zich mee, die vastgeketend was, zodat hij Moselma kon identificeren. Hij bleef zoeken naar Moselma tussen de doden, maar kon hem daar niet vinden. Toen hij de tuin binnenging, zag hij een korte man met een gele huid en een platte neus. En Mujaha zei: dit is Moselma, de man van wie jullie je nu hebben ontdaan. Hierop zei Hazrat Khalid: dit is de man die jou dit alles heeft aangedaan. Aangezien Mujaha gevangen zat en tevens een vertegenwoordiger was voor de Banu Hanifa en hun leider, wilde hij hen om deze reden redden. De meeste mannen waren gestorven, maar om de mensen in het fort te redden, bedacht hij een list. Hij loog en sloot een vredesverdrag met Hazrat Khalid. Hij zei tegen Hazrat Khalid bin Walid: de mensen die naar buiten kwamen om tegen u te vechten, deden dat in haast, terwijl het fort vol met krijgers is. Hazrat Khalid bin Walid zei: mogen je geruïneerd worden voor het zeggen van zoiets. Hierop zei Mujaha: bij God, wat ik zeg is absoluut juist. Daarom sluit dit verdrag met mij namens mijn volk. Hij zei dit alles bedriegelijk, zoals later zal worden uitgelegd. Na getuige te zijn geweest van de verliezen die de moslims hadden geleden in deze gevaarlijke strijd, en niet te willen dat de moslims nog meer kwaad zou overkomen, achtte Hazrat Khalid dit gepast, vooral omdat de leider van de Banu Hanifa en leider van de opstand en zijn kameraden waren gedood. En dus stemde Hazrat Khalid in met het vredesverdrag. Nadat hij de garantie voor dit vredesverdrag van Hazrat Khalid had gevraagd, zei Mujaha dat hij met hen zou gaan spreken. En zo ging hij naar hen toe. Mujaha wist echter heel goed dat er behalve vrouwen, kinderen en de hoogbejaarden en zwakken niemand in het fort was. Hij liet hen maaienkolders dragen en zei dat zij, totdat hij terugkwam, de muren van het fort moesten beklimmen. Hij keerde toen terug naar Hazrat Khalid en zei dat zij de voorwaarden van het verdrag dat hij had genoemd niet accepteerden. Toen Hazrat Khalid in de richting van het fort keek, zag hij dat het vol was met mannen. Mujaha had ervoor gezorgd dat de vrouwen in maaienkolder waren gekleed en had hen daar opgesteld. De moslims hadden zware verliezen geleden in de strijd en het had lang geduurd. Daarom wensten de moslims de overwinning te bezegelen en terug te keren, omdat zij niet wisten wat er daarna zou gebeuren. Om deze reden stemde Hazrat Khalid in met vrede op lichtere voorwaarden: goud, zilver, wapens en de helft van de gevangenen. Er wordt ook vermeld dat hij instemde op de voorwaarde van een vierde van het bezit van Banu Hanifa. Toen de deuren van het fort werden geopend, was er niemand binnen behalve vrouwen, kinderen en de zwakken. Hazrat Khalid zei tegen Mujaha: mogen je geruïneerd worden, je hebt me bedrogen. Mujaha antwoordde: zij zijn mijn stamgenoten. Het was van vitaal belang dat ik hen redde. Naast dit, wat anders had ik kunnen doen? Hierna ontving Hazrat Khalid een brief van Hazrat Abu Bakr, waarin werd gezegd elke volwassene te doden. Echter, deze brief werd ontvangen toen Hazrat Khalid al had ingestemd met het verdrag. Daarom vervulde hij zijn belofte en handelde niet oneerlijk, omdat hij al had ingestemd met de voorwaarden. Dus Hazrat Khalid bin Walid stuurde een brief naar Hazrat Abu Bakr, waarin hij de voorwaarden van de moslims uitlegde en de reden voor het sluiten van het verdrag. Bij het lezen van de brief was Hazrat Abu Bakr tevreden en verheugd. Toen Hazrat Khalid klaar was met de verdragsonderhandelingen, vaardigde hij orders uit met betrekking tot het fort en stelde mannen aan om het te bewaken. Mujaha zwoer in de naam van Allah dat van wat was overeengekomen in het verdrag niets verborgen zou worden gehouden voor Hazrat Khalid. En als iemand iets van het verborgene zou weten, zouden zij Hazrat Khalid daarvan op de hoogte brengen. Vervolgens werden de deuren van het fort geopend.
Vanuit het fort verwierven zij een groot aantal wapens die Hazrat Khalid op één plaats bijeenbracht. Evenzo werden de dinars en dirhams die binnen werden gevonden ook verzameld op een aparte plaats, evenals de maaienkolders. Toen werden de gevangenen naar buiten gebracht en verdeeld in 2 secties. Er werd geloot over de oorlogsbuit. Het maaienkolder, de ketenen, het goud en zilver werden gewogen. En er werd een goms van afgehaald. Een 4e deel van de goms werd verdeeld onder de mensen. De ruiters kregen 2 aandelen en een aandeel werd toegekend aan de eigenaars van de paarden. Goms werd apart gezet van al deze en de hele goms werd naar Hazrat Abu Bakr radiyallahu anhu gestuurd. Hierna kwamen alle Banu Hanifa bijeen om trouw te zweren en te verklaren dat zij alle banden met Mosailama's profeetschap hadden verbroken. Zij werden allen naar Hazrat Khalid bin Walid gebracht, waar zij trouw zwoeren en aankondigden dat zij weer tot de islam waren toegetreden. Hazrat Khalid bin Walid stuurde een delegatie uit hun midden naar Hazrat Abu Bakr Siddiq in Medina. Toen zij Hazrat Abu Bakr bereikten, sprak hij zijn verbazing uit. Hazrat Abu Bakr sprak zijn grote verbazing uit over hoe zij door de valstrik van Mosailama konden zijn misleid en van het rechte pad waren afgedwaald. Zij antwoordden: O Khalifa van de boodschapper, sallallahu alaihi wasallam, u bent volledig op de hoogte van alles. Nog kan Mosailama er zelf beter van worden. Nog hebben zijn verwanten en stam iets van hem geprofiteerd. Er wordt melding gemaakt van een droom van Hazrat Abu Bakr Siddiq. Toen Hazrat Abu Bakr Hazrat Khalid naar Yamama stuurde, zag hij een droom dat hem dadels van Hajr werd gepresenteerd. De naam van een nederzetting. Hazrat Abu Bakr at een van de dadels en ontdekte dat het in feite een dadelpit was die eruit zag als een dadel. Het was geen dadel, maar een harde dadelpit. Hazrat Abu Bakr kauwde er een tijdje op en gooide het toen weg. Hij zag dit in zijn droom. Hazrat Abu Bakr interpreteerde deze droom om te betekenen dat Hazrat Khalid te maken zou krijgen met ernstige tegenstand van de mensen van Yamama. Maar Allah zal zeker overwinning schenken door zijn handen. Hazrat Abu Bakr wachtte vol spanning op nieuws van de slag van Yamama. En zodra een boodschapper van Hazrat Khalid zou arriveren, zou hij onmiddellijk om de informatie vragen. Op een dag vertrok Hazrat Abu Bakr in de namiddag in de verzengende hitte. Hij ging gewoonlijk naar Sarar, dat zich op een afstand van 3 mijl van Medina bevond. Hem vergezelden Hazrat Umar, Hazrat Said bin Zaid, Hazrat Tulaha bin Ubaidullah en een groep van de Muhajirin en de Ansar. Hazrat Abu Bakr ontmoette Abu Khaisma Najari, die door Hazrat Khalid was gestuurd. Toen Hazrat Abu Bakr hem zag, zei hij: O Abu Khaisma, wat voor nieuws brengt u? Hij antwoordde: O Khalifa van de boodschapper, ik breng goed nieuws. Allah heeft de overwinning in Yamama geschonken. De verteller verklaart dat Hazrat Abu Bakr in prostratie ging. Abu Khaisma zei: Khalid heeft een brief voor u gestuurd. Hazrat Abu Bakr en de andere metgezellen verheerlijkten Allah. Waarna Hazrat Abu Bakr zei: vertel mij over de gebeurtenissen van de strijd. Abu Khaisma begon hem te informeren over wat Khalid deed en hoe hij zijn leger inrichtte, evenals de verwondingen die de moslims opliepen en wie van hen de martelaren waren. Hazrat Abu Bakr begon te reciteren: Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, en bad voor hen om met barmhartigheid begiftigd te worden. Abu Khaisma zei verder: O Khalifa van de boodschapper, sallallahu alaihi wasallam, wij zijn Bedouinen. Zij sloegen ons en behandelden ons op een wijze die ons zeer ontstemd heeft. Hierna schonk Allah de Almachtige ons de overwinning. Hazrat Abu Bakr zei: ik had een droom gezien die mij zeer van streek maakte. Een gedachte kwam door mijn hoofd dat Khalid zeker met een geduchte vijand te maken zou krijgen. Als Khalid maar geen verdrag met hen had gesloten en hen op de rand van zijn lemet had gehouden, na de martelaren, welk recht hebben de mensen van Yamama om te leven?
Dat wil zeggen vanwege Musailma Kadhab. De kameraden van Musailma Kadhab zullen tot de dag des oordeels vanwege hem beproevingen ondergaan, tenzij Allah hen redt. Vervolgens kwam een delegatie van de mensen van Yamama en Hazrat Khalid om Hazrat Abu Bakr te zien. Over het aantal mensen dat sneuvelde in deze strijd wordt gezegd dat ongeveer 10.000 afvalligen werden gedood. Volgens een ander verhaal is er ook melding gemaakt van 21.000. Aan de andere kant werden 500 tot 600 moslims gemarteld. Volgens verschillende andere verhalen zou het aantal moslims dat de marteldood stierf tijdens de slag van Yamama 700, 1200 en ook 1700 bedragen. Volgens één verhaal waren meer dan 700 van hen Huffazi Koran. Onder degenen die de marteldood stierven waren enkele vooraanstaande metgezellen en Huffazi Koran, die een zeer hoge status hadden onder de moslims, en hun martelaarschap was een grote tragedie. Maar het was het martelaarschap van deze Huffazi Koran dat vervolgens leidde tot de compilatie van de Koran. Enkele van de bekende metgezellen die tot de martelaren behoorden zijn Hazrat Zaid bin Khattab, Hazrat Abu Huzaifa bin Rabia, Hazrat Salim Mawla Abu Huzaifa, Hazrat Khalid bin Usaid, Hazrat Hakam bin Said, Hazrat Tufail bin Amr Dossi, Hazrat Saib bin Al-Awam, de broer van Hazrat Zubair bin Al-Awam, Hazrat Abdullah bin Harith bin Qais, Hazrat Abbad bin Harith, Hazrat Abbad bin Bishr, Hazrat Malik bin Aus, Hazrat Suraqa bin Kaab, Hazrat Ma'an bin Adi, die de spreker was van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, Hazrat Sabit bin Qais bin Shammas, Hazrat Abu Dujana, Hazrat Abdullah bin Abdullah, de oprechte en toegewijde metgezel, en die de zoon was van Abdullah bin Ubay bin Sulul, de leider van de hypocrieten, en Hazrat Yazid bin Thabit Khazraji. Volgens sommige geschiedschrijvers vond de slag bij Yamama plaats in Rabiul Awwal 12 Hijri, en volgens anderen tegen het einde van 11 Hijri. Beide data kunnen zo met elkaar in overeenstemming worden gebracht dat de eigenlijke slag begon in 11 Hijri en eindigde in 12 Hijri. Hazrat Muslih Maud verklaart: al diegenen die het profeetschap opeisten en tegen wie de metgezellen vochten, waren allemaal zulke mensen die in opstand kwamen tegen de islamitische regering en haar de oorlog verklaarden. Tijdens het leven van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam schreef Musailma aan de heilige profeet, waarin hij verklaarde dat hem was bevolen dat de helft van het Arabische land voor hem was en de helft voor de Quraysh. En na het heengaan van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam verdreef hij Sumama bin Uthal, die was aangesteld als gouverneur van Hajar en Yamama, en werd in plaats daarvan zelf gouverneur van dat gebied en viel de moslims aan. Hij nam ook 2 metgezellen gevangen die uit Medina waren gekomen, Habib bin Zaid en Abdullah bin Wahab, en dwong hen zijn profeetschap te aanvaarden. Uit angst gaf Abdullah bin Wahab gehoor aan wat hij zei, maar Habib bin Zaid weigerde het te accepteren. Hierop sneed Musailma een ledemaat van hem af en verbrandde hem. Degenen die officieel door de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam in Jemen waren aangesteld, zette hij sommigen van hen gevangen en ook deelde hij strenge straffen uit aan sommigen van de anderen. Evenzo heeft At-Tabari geschreven dat Aswad Ansi ook in opstand kwam en problemen begon te geven aan diegenen die officieel door de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam als gouverneur waren aangesteld en beval dat de rijkdommen van de zakat van hen werden afgenomen. Hij viel ook Shahr bin Bazan in Sanaa aan, die door de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam als gouverneur van de stad was aangesteld. Hij doodde veel moslims, plunderde het gebied, doodde de gouverneur en trouwde vervolgens zijn vrouw tegen haar wil. De Banu Najran kwamen ook in opstand en zij sloten zich aan bij Aswad Ansi en zij verdreven 2 metgezellen uit hun gebied, Amr bin Hazm en Khalid bin Said. Hieruit blijkt duidelijk dat zij niet tegen de mensen vochten
Omdat zij aanspraak maakten tot het profeetschap vanuit de umma van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en beweerden zijn geloof te verspreiden. In feite vochten de metgezellen tegen hen omdat zij probeerden de islamitische wetten af te schaffen en in plaats daarvan hun eigen wetten in te stellen. Zij beweerden de heersers van hun respectievelijke gebieden te zijn, en niet alleen dat, zij doodden ook de metgezellen. Zij vielen het land van de moslims aan, kwamen in opstand tegen de bestaande regering en kondigden aan volledig vrij en onafhankelijk te zijn. De beloofde Messias alayhi salam verklaart: toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam overleed, begonnen de Bedouinen afvallig te worden. Deze uiterst hachelijke situatie is door Hazrat Aisha als volgt beschreven. Toen de boodschapper van God sallallahu alaihi wasallam overleed, beweerden sommigen valselijk dat zij profeet waren, en sommigen verlieten het gebed en begonnen hun gedrag te veranderen. In een dergelijke toestand en in het aangezicht van een dergelijke beproeving werd mijn vader de khalifa en opvolger van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Mijn vader moest zulke calamiteiten doorstaan, dat als ze op een berg zouden neerkomen, deze zou afbrokkelen. Maar om geen kracht en moed te verliezen ondanks de immense ontberingen, is het niet mogelijk voor een gewoon mens. Inderdaad, zo'n standvastigheid vereist oprechtheid, en dit werd gedemonstreerd door Siddiq. Het was voor niemand anders mogelijk om deze gevaarlijke situatie het hoofd te bieden. Alle metgezellen waren op dat moment aanwezig, maar niemand verklaarde dat dit hun plicht was. Zij konden zien dat de vlammen waren uitgebroken, en wie zou zich daarin willen begeven? In deze omstandigheden stak Hazrat Omar zijn hand uit en beloofde trouw aan Hazrat Abu Bakr. En daarna, één voor één, beloofden allen anderen ook trouw aan hem. Het was zijn oprechtheid die hem in staat stelde een einde te maken aan de wanorde en diegenen te doden die wreedheid begingen. Muselma sloot zich aan bij 100.000 mensen en hij voerde een verandering in de islamitische wetten door. Hij maakte bepaalde dingen binnen het islamitische sharia wettig en de mensen traden daardoor tot zijn kudde toe. Er waren vele dingen die verboden waren en hij verklaarde ze geoorloofd. En dit werd ook al eens eerder vermeld. Toen zij hiervan getuigen waren, traden de mensen tot zijn godsdienst toe. Maar God Almachtig bewees met wie hij was en verlichtte alle moeilijkheden. De beloofde Messias alayhi salam verklaart verder: het is geen geheim voor historici dat het kalifaat van Hazrat Abu Bakr een tijd van angst en beproevingen was. Een groot aantal beproevingen en moeilijkheden overkwamen de islam en de moslims na het overlijden van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Vele hypocrieten werden afvalligen en de afvalligen werden vrijmoedig in hun spreken. Een groep maakte aanspraak op het profeetschap en vele Bedouinen stroomden om hen heen. Zozeer zelfs dat Muselma, de leugenaar, bijna 100.000 onwetende en goddeloze mensen om zich heen verzamelde. Beproevingen braken uit, kwellingen namen toe, rampen overspoelden allen dichtbij en veraf, en de gelovigen werden hevig geschokt. Alle mensen werden in die tijd beproefd, en er had zich een vreselijke en schokkende reeks omstandigheden ontwikkeld. De gelovigen waren zo hulpeloos, dat het leek alsof er brandmerken van vuur in hun harten waren aangestoken, of als zij met een mes waren afgeslacht. Nu eens weenden zij vanwege hun scheiding van de grootste der werelden, sallallahu alaihi wasallam, dan weer vanwege de beproevingen die zich in de vorm van een hevig brandend vuur hadden voorgedaan. Er was zelfs niet de minst zweem van vrede. De onruststokers hadden zich overal verspreid en planten die uitspruiten op een hoop vuil. De angst en de bezorgdheid van de gelovigen waren verveelvoudigd en hun harten waren volledig vervuld van angst en rusteloosheid. In die tijd werd Hazrat Abu Bakr aangesteld als leider van die tijd en de kalief van het zegel der profeten sallallahu alaihi wasallam. Het aanschouwen van het gedrag, de handelwijze en de manieren van de hypocrieten
ongelovigen en afvalligen deed hem verdrinken in verdriet en rouw. Hij huilde als een onophoudelijke regenbui. Zijn tranen vloeiden als een stromende fontein. En hij smeekte Allah voor de verbetering van de islam en de moslims. Overgeleverd van Hazrat Aisha radiyallahu ta'ala anha is: toen mijn vader tot khalifa werd benoemd en Allah hem het leiderschap schonk, werd hij vanaf het begin van zijn khilafat geconfronteerd met de opleving van wanorde uit alle richtingen, de pogingen van de valse profeten en de rebellie van de hypocrieten en afvalligen. Het aantal rampen dat hij moest doorstaan was zo groot dat als zij een berg zouden treffen, deze onmiddellijk zou verpletteren en ineenstorten. Toch werd hem geduld geschonken zoals aan de profeten. Uiteindelijk schonk Allah de Almachtige zijn hulp en de valse profeten en de afvalligen werden gedood. Er kwam een einde aan de wanorde en de gevaren. De situatie werd opgelost en de instelling van Khilafat werd stevig gevestigd. Allah de Almachtige redde de gelovigen van de rampspoed, veranderde hun toestand van vrees in vrede en vestigde hun godsdienst voor hen. Hij vestigde het gehele land op de waarheid en vernederde volkomen degenen die wanorde trachten te stichten. Allah vervulde zijn belofte en schonk steun aan zijn dienaar, Hazrat Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, en vernietigde de leiders van de opstand en hun afgoden. De harten der ongelovigen werden volledig overweldigd en zij toonden uiteindelijk berouw. Dit was inderdaad de belofte van Allah de Almachtige, de waarheidslievende. Denk er dus over na hoe alle kenmerken en aspecten van Khilafat werden vervuld in de persoon van Hazrat Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu. Over Hazrat Khalid is gezegd dat hij na de expeditie naar Yamama nog steeds daar was toen Hazrat Abu Bakr hem schreef dat hij naar Irak moest gaan. In een andere vertelling wordt vermeld dat Hazrat Ala bin Hazrami Hazrat Abu Bakr om versterking vroeg. Hij schreef toen aan Hazrat Khalid bin Walid met de opdracht om onmiddellijk te vertrekken van Yamama naar Allah om hem te helpen. En zo deed hij. Hutam werd gedood, waarna hij zich aansloot en Ghud belegerde. Ghud was een stad in Bahrein van de Abdiqai-stam, waar een overvloed aan dadels was. Daarna droeg Hazrat Abu Bakr hem op om naar Irak te gaan en zo vertrok hij uit Bahrein naar Irak. Met betrekking tot de vragen over het huwelijk van Hazrat Khalid met de dochter van Mujah bin Murara is in de geschiedenisboeken opgetekend dat na de voltooiing van de slag van Yamama en nadat het verdrag was gesloten met de overgebleven mensen van Banu Hanifa, er melding is gevonden van het huwelijk van Hazrat Khalid bin Walid. Volgens historici, toen Hazrat Abu Bakr van dit huwelijk hoorde, was hij boos op Hazrat Khalid. Maar toen Hazrat Khalid hem een brief schreef met een gedetailleerde uitleg, was Hazrat Abu Bakr niet langer ontevreden met hem. Volgens de details, nadat het verdrag tot stand was gekomen, verzocht Khalid Mujah om zijn dochter met hem te trouwen. Mujah was op de hoogte van het incident betreffende Lala Tamim, die de vrouw was van Malik bin Nuwaira, en ook Hazrat Abu Bakr's ongenoegen over Hazrat Khalid's huwelijk. Daarom adviseerde hij dat hij moest wachten. Anders zou hij het middel van grote moeilijkheden voor hem worden. En hij zelf zou niet veilig zijn voor het ongenoegen van Hazrat Abu Bakr. Echter, Hazrat Khalid zei dat hij zijn dochter aan hem moest uithuwelijken, en dat deed hij. Hazrat Abu Bakr wachtte voortdurend op nieuws van Yamama. En hij wachtte op de boodschapper van Hazrat Khalid. Op een dag was hij op een bepaalde plaats met een groep Muhajirin en Ansar, waar hij Hazrat Khalid radiyallahu ta'ala anhu's boodschapper Abu Khaisma radiyallahu ta'ala anhu ontmoette. Toen Hazrat Abu Bakr radiyallahu ta'ala anhu hem zag, vroeg hij hem wat het nieuws was. Hij zei: "Het is goed nieuws, o Khalifa van de boodschapper."
Allah de Almachtige schonk ons de overwinning bij Yamama. Hier is de brief die door Khalid radiyallahu anhu is gestuurd. Hazrat Abu Bakr radiyallahu anhu viel onmiddellijk in prostratie van dankbaarheid en zei: vertel me hoe de strijd is verlopen. Een verhaal hierover is al eerder vermeld. In ieder geval gaf Abu Khasma details over de strijd en legde uit wat Khalid radiyallahu anhu deed. Hoe het leger was georganiseerd, welke metgezellen de marteldood stierven, hoe de vijand zich verspreidde en hoe zij gewend moesten raken aan dingen die zij voorheen niet waren. Dan werd er ook melding gemaakt van het huwelijk van Hazrat Khalid. Hazrat Abu Bakr schreef hem een brief waarin hij zei: O zoon van Khalid, jij dacht eraan om met vrouwen te trouwen, terwijl het bloed van 1200 moslims nog niet was opgedroogd van jouw slagveld. Bovendien, Mujah misleidde jou in een verdrag, terwijl Allah de Almachtige jouw volledige autoriteit over hen had gegeven. Toen het ongenoegen van Hazrat Abu Bakr vanwege het verdrag met Mujah en het huwelijk met zijn dochter Khalid bereikte, schreef hij een brief als antwoord en stuurde die naar Hazrat Abu Bakr radiyallahu anhu, waarin hij zijn standpunt uitlegde en zichzelf verdedigde. Hazrat Khalid schreef: ik zweer bij het geloof, ik trouwde niet totdat het geluk compleet en zeker was. Ik trouwde de dochter van een persoon die niet zou hebben geweigerd als ik het voorstel vanuit Medina had gestuurd. Vergeef mij, want ik vond het passend het aanzoek vanuit mijn huidige plaats te zenden. Indien deze verbintenis u, hetzij uit godsdienstig of wereldlijk oogpunt, niet bevalt, dan ben ik bereid te handelen overeenkomstig uw wens. Wat betreft de kwestie van het condoleren van de gedoden, als iemands pijn en verdriet iemand in leven zou kunnen houden of de doden terug zou kunnen brengen, dan zouden mijn pijn en verdriet mensen in leven kunnen houden en de doden terug kunnen brengen. Ik viel aan op een manier dat ik geen respect had voor mijn leven en zeker was van mijn dood. Wat betreft het bedrog van Mujah, naar mijn mening was ik niet verkeerd, maar ik heb geen kennis van het ongeziene. Wat er ook gebeurde, Allah maakte het ten gunste en ten bate van de moslims. Hij maakte hen erfgenamen van het land en de uiteindelijke overwinning is voor de rechtvaardigen. Toen Hazrat Abu Bakr deze brief ontving, was zijn woede verdwenen en een groep van Quraysh samen met de drager van de brief van Hazrat Khalid radiyallahu anhu vroegen om vergiffenis namens hem en waarop Hazrat Abu Bakr zei: u hebt gelijk. En hij accepteerde Hazrat Khalids uitleg en verzoek om vergiffenis. De rest zal in de toekomst vermeld worden als God het wil. De verslagen over de afvalligen zijn nu. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى
الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.